Welkom bij nog Spellenzolder, leuk dat jullie weer kijken. Dit keer met jullie een blik werpen op de Dungeons, de kerkersuitbreiding voor Sleeping Gods, uitgegeven door Keep Exploring Games. Ook deze uitbreiding is te spelen met 1 tot 4 spelers. Je hebt het basisspel nodig om het te kunnen spelen. En je bent er een 60 tot 840 uur mee bezig, omdat je deze verhalen, deze avonturen gewoon mee gaat nemen in je basisspel. Wat deze uitbreiding ons biedt zijn 6 kerkers die we kunnen ontdekken op bepaalde locaties op de hoofdmap. En in plaats van dat we het reguliere verhaal volgen, gaan we een kerkerverhaal volgen. Wat net weer even anders werkt, waar we net weer even andere acties krijgen. Dat geeft je gewoon weer nieuwe leuke extra avonturen om mee te spelen. Dus laten we maar eens een blik werpen op wat er nou precies in die box zit. Deze uitbreiding is bedacht door Ryan LeCat en Lily Davis en wij krijgen de spelregels in het Nederlands. Het eerste gedeelte gaat over wat deze uitbreiding precies brengt en hoe de nieuwe regels werken. En de rest zijn de verhalen die je gaat beleven in de verschillende dungeons. Verder krijgen wij de 6 dungeons die we kunnen gaan spelen. En die zijn allemaal dubbelzijdig. En we krijgen een aantal componenten, nieuwe avonturen die we toe kunnen voegen aan het basisspel, speciale dungeonkaarten. En we krijgen sleutels, een lantaarn die de party weergeeft in de dungeon. En dit soort fiches die we kunnen krijgen. Dat is wat er in de box zit. Laten we maar eens een blik werpen op wat de dungeons nou precies doen in het basisspel. De kerkers bevinden zich op 6 verschillende locaties op de wereldmap. En als je op zo'n locatie bent, bijvoorbeeld locatie nummer 52, die staat bijvoorbeeld hier, dan kun je ervoor kiezen om het gewone verhaal te spelen uit het hoofdboek, of je kunt een kerker, een dungeon, gaan spelen. Dat is aan de spelers. De regels adviseren wel om in het begin niet gelijk de kerkers in te gaan, maar het ongeveer halverwege te doen, dat je in ieder geval wat ervaring hebt op je bemanning. Als je naar kerken binnengaat, dan pak je de lantaarn, die vertegenwoordigt, zoals het schip ook, jouw groep mensen. En die begint altijd op de sterlocatie. En dat is waar je binnenkomt, maar dat is ook waar je de dungeon weer uitgaat. Verder heb je nodig de 10 kerkerkaarten geschud, de A tot en met H fiches en de W, X, Y, Z sleutels. En je hebt de zogenaamde kerkerwapenfiches nodig. En die leg je klaar bij de dungeon. Nou, er zijn in dat opzicht 3 nieuwe regels waar je normaal acties op het schip doet. Nu, beginnend met de actieve speler, voer je 3 kerkeracties uit. En die kerkeracties zijn het verplaatsen, het verkennen en het kamperen. Nou, als je verplaatst, verplaats je de lantaarn, dus de hele party, over een rode stippenlijn naar een nieuw gebied. Dus jullie zien hier overal van die rode stippenlijntjes staan, hier zo ook. En dan zouden we bijvoorbeeld dit gebied in kunnen gaan. En uiteraard die harde zwarte lijnen, daar kun je niet zomaar overheen. Dan zijn er soms van dit soort rode stippenlijnen die grenzen aan een sleutelgat. Dat zie je bijvoorbeeld hier bij deze dungeon. Dan zie je zo'n stippenlijn en een klein sleutelgat boven het getal. Dat zijn rode lijntjes waar je niet zomaar overheen mag. Daarvoor moet je de juiste sleutel vinden. Het verkennen is niets anders dan het verhaal lezen van waar de lantaarn staat. Dus in dit geval is er een keuze uit 28 of 36. En de derde optie is het kamperen. Kamperen in een kerker is een goede manier om wat gezondheid of vermoeidheid te herstellen. Maar er zitten wel risico's aan naast de beloningen. Om te kamperen leg je de bovenste gebeurteniskaart van de stapel op het scheepsbord af. Je negeert gewoon de effecten. Daarna trek je de bovenste kampeerkaart en volg je alle instructies op die daarop afgebeeld staan. Als er geen kampeerkaarten midden in dit dekje zitten, omdat je ze alle 10 gebruikt hebt, schud je de aflegstapel en doe je hem opnieuw. En een paar andere dingetjes handig om te weten als je verhaaltjes aan het lezen bent. In normale verhaal heb je keer terug naar het schip. En dan gaat het verhaal gewoon weer verder. Bij de dungeon zul je de zin zien, ga door met verkennen. Wat betekent dat je gewoon weer verder gaat met het volgende gedeelte van het verhaal. Verder ga je, net zoals in de grote Sleeping Gods wereld, beloningen en avonturenkaarten verzamelen.
Maar hier kun je ook verkenningsfiches en sleutels verkrijgen. Als je die verzamelt, noteer die net als de kerken waarin je ze vindt. Want deze zijn over het algemeen specifiek voor de kerken zelf. Net zoals deze sleutels, die zijn altijd alle vier te gebruiken op bepaalde locaties binnen de kerker. En dat moet je eventjes bijhouden. Mocht je weer in het gebied zijn met de rode ster, dan kun je dus ervoor kiezen om weer uit deze kerker te zijn. En als je een kerker verlaat, beëindigt degene die de actieve speler was op het moment dat je de kerker voor het eerst betrad, zijn of haar normale beurt. En dan gaat de volgende speler een beurt spelen. En je kunt op latere momenten gewoon weer teruggaan naar een kerker. Je zorgt dat je dan eventjes kijkt van joh, welke sleutels en fiches hebben we gezien, die leg je gewoon neer. En in deze kerkers kunnen we dus deze unieke zogenaamde kerkerwarenfiches vinden. Die staan allemaal keurig hier uitgelegd wat ze exact doen. En die kerkerwarenfiches die kun je wel meenemen naar buiten en verderop in het verhaal gebruiken. En dat is eigenlijk wat de kerkers toevoegen aan het basisspel. En we hebben er dus in totaal 6 die we kunnen ontdekken en die ons weer nieuwe avonturen geven. En zo speel je de Dungeons uitbreiding. En dan komen we weer bij de vraag, is het de moeite waard om dungeons, kerkers toe te voegen aan Sleeping Gods? En in mijn optiek is dat een ja en een nee. Nee, je hebt het absoluut niet nodig om heel veel speelplezier te halen uit de enorme wereld die Sleeping Gods al in zich heeft verborgen. En ja, het is best wel grappig om, zeker als je wat verder bent en je hebt wat meer ervaring opgedaan met jouw bemanning, om bepaalde kerkers in te duiken en te kijken wat daar dan allemaal weer te doen is. Je hebt weer 6 nieuwe levels waar je van alles en nog wat kan ontdekken met allerlei grappige verhalen die daarin zitten, waar ik natuurlijk niks over mag verklappen. En die zitten in de wereld verstopt, dus je hebt nog meer wereld binnen je wereld. Het is een uitbreiding die ik misschien niet zou adviseren als je gelijk begint om de eerste keer speelt om er gelijk in te doen. Maar als je het spel al een paar keer gespeeld hebt, en nou ja, zoals jullie misschien wel weten, als je het de eerste keer speelt, ga je lang niet de hele wereld ontdekken. Dus dit is een spel waar je met plezier terug naar kan gaan. Dan is het zeker de moeite waard om deze dungeons daaraan toe te voegen. De kwaliteit van de onderdelen en de artstyle is zoals we die gewend zijn van Sleeping Gods. Het ziet er gewoon erg nice uit. We krijgen weer een aantal extra avonturen die we kunnen beleven erbij, wat extra componenten. Maar het is een relatief eenvoudige uitbreiding om toe te voegen. En dat maakt ook dat die prima is om erbij te hebben, maar niet strikt noodzakelijk. Maar voor liefhebbers van dit spel zijn er toch wel weer een heleboel leuke nieuwe ervaringen of verhalen. Er zitten toch weer 32 pagina's in het boekje. Min dan de voorachterkant en de 2 pagina's regels heb je toch wel weer wat te lezen en te beleven en te ervaren. En dat is natuurlijk het grote plezier van Sleeping Gods, het ontdekken van de wereld. Dus wat mij betreft gewoon een prima uitbreiding. Niks bijzonders, maar zeker de moeite waard als je liefhebber van dit spel bent om toe te voegen. En daarom een dikke 7. Spellen Zolder.